politiek nijs vanuit Den Haag. Want de Partij van de Arbeid moet een linksere koers varen. Allereerst dat zei het Kamerlid Jacques Monas. Hij verraste vreun en vijand terug om verkiesbaar te stellen van het listloekerskip van de Partij van de Arbeid. Ik heb vanmiddag laten weten dat ik mij zal kandideren voor het lijsttrekkerschap van de Partij van de Arbeid. Onder de Friesland Hajo die belde me, die zei, herstel jet, Jacques heeft zich beschikbaar besteld. Ik zei, wat hè? Ik zit in Den Haag. Dus ik denk, ik bel die Jacques, acuut. Nou, die nam op. Ik zei, ja klopt. En staat al op mail, sorry. Dus ik denk, ik weet dus heel veel meer reacties weer ook. Hè? Dat moest toch stoppen in de Tweede Kamer? Het gaat niet goed met links. Niet in Nederland, niet in Europa. Bij de Partij van de Arbeid liep het ledenaantal de afgelopen jaren terug van 55.000 naar 45.000 leden. De peilingen spreken boekdelen. Die neerwaartse spiraal moet doorbroken worden. Het is tijd voor nieuwe wegen. Ik vind dat Jacques Monas op zich een prima kandidaat is. Maar ja, het is natuurlijk niet de kandidaat voor dit moment om de Partij van de Arbeid echt uit het slop te halen en een nieuw elan te geven. Want ja, ik denk dat Jacques is een ideeënman en geen man die een partij kan verbinden. Hij had op verschillende momenten de dwerslijn in de fractie, kreeg als Lutz. Eigenzinnige ideeën en dat had je nodig. Blij dat Jacques zich meldt en als je ervoor giet, alle succes en gas erop. Maar ik hoop eigenlijk dat er toch nog een stuk of draaien komen en in ieder geval ik nog een vrouw. In tegenstelling tot de linkse elite maak ik me geen zorgen over boze, laag opgeleide, blanke mannen. Waar ik me wel zorgen over maak zijn hoogopgeleide, oude, blanke mannen. Die in Nieuwsport als lobbyist of als voorzitter van een brancheorganisatie of als lid van een raad van toezicht of commissaris ergens in Nederland zich dik betaald verzetten tegen noodzakelijke veranderingen in het onderwijs, de zorg of bij woningcorporaties. Ik vind wel, het moeten net mannetjes worden die het al je beter weten. Want volgens mij komt dat net goed. En nou ja, dat kennen ze uiteindelijk allemaal. Dus, maar daar moeten ze zichzelf volgens mij wel scherp op aansturen. Ik voor zichzelf. Jacques is net zoveel grachtengordel als de rest van de Partij van de Arbeid top. Maar de matchfixing die nu gaande is en de geslotenheid in de partij, waarvan ik vanaf mijn 16e lid ben, is niet langer aan te zien. Ik wil een open en eerlijk debat. Denk ik dat er grote verhoringen neder binnen wil de PvdA meestal perspectief bieden op beter. Ja, en Jacques Monas zit hier aan tafel. Welkom. Ja, dank u wel. Ja, dat wordt een volle concurrentiestrijd vanzelfs. Ja. Had de concurrentie in de vorm van Diederik Samsom en Lodewijk Asscher, die was alle gedachten manje beschikbaar stellen zal. Had ze jou al opbellen? Ze hebben me allebei ge-sms'd. Welkom in de campagne, goed dat je het doet. We kijken uit naar het debat. Had ze ook Lokweensken? Nou, daarom zou ik even mijn telefoon moeten controleren als ze dat gedaan hebben. Ze hebben in ieder geval wel van goed dat je het doet. Ja, Jacques, juist hier de onkundiging ik al hè, van dat je mooi door in de race om het listloekerskip. Nou zit je ook in de Tweede Kamer. Hoe is het dan om in één keer in het middelpunt van de belangstelling te staan? Want ik zeg, juist er al bij Jeroen Pauw zitten. Nou in dit programma. Aasten weer bij de Radio Ien. Gliek terug weer naar de radio van Omroep Friesland. Ja. En je hebt zwit op een boppellip. Ja, het gaat ook heel hard. Weet je, vannacht je bent bij Pauw, dus je drinkt na afloop nog even een biertje. Dat is ook gezellig en dat moet ook. Maar ja, dan kijk je op je horloge. Ik heb maar eentje genomen hoor. Maar dan kijk je op je horloge en dan is het 1 uur en dan moet je nog naar Sneek toe. Ja, dan er is altijd één benzinestation. Die is altijd open nog. Dat is vlak naar de Koentunnel. Pak een Red Bull en dan kan je zo lekker thuiskomen. Maar hoe is het om echt in het middelpunt te staan? Het is een soort, ja, dat is een lelijk woord, een rollercoaster. Je komt er in één keer in en je komt er ook niet meer uit. Je telefoon staat niet meer stil. Je kijkt op Twitter en opeens boef en dan kijk je even snel en dan zijn die seintjes weer weg. Dat heb je alle berichten gezien. En een minuut later kijk je weer en is er weer boef. En op Facebook dan explodeert het. En aan de andere kant is het ook heel erg leuk, want je ziet, gelukkig krijg ik heel veel goede reacties. Op sociale media voor politici. Nou, dan wil je wel eens wat de rotte vis naar je hoofd krijgen. Maar ik krijg heel veel ondersteuningen. Goed dat je het doet. Eindelijk een PvdA. Maar het is toch een hele verrassende wending. Want een peerman vriend zijn je nog van ik ben helemaal klaar met de partij. Ja, nou, ik stap uit de Kamer. Dat gevoel zit er ook nog wel een beetje. Maar kijk, voor mij was ik denk de knop is omgegaan toen Diederik Samsom een interview gaf van ik heb de fractie verwaarloosd, dus een couveuse baby. En toen dacht ik bij mezelf, ja jongens, zo gaan we toch niet meer met elkaar om. En toen ging Rutte dat sorry zeggen. Ik dacht, jongens, dit is gewoon de boel. Dit vind ik volksvlakkerij. Ik bedoel, we hebben gezegd, die fractie moet anders. Je hebt er niks aan gedaan. En dan even een half jaar voor de verkiezingen even sorry allemaal gaan zeggen. En toen begon het bij mij te koken. Toen dacht ik van ja jongens, ik ben hier ook met passie die politiek ingegaan. Je wil wat veranderen. Helemaal bij de Partij van de Arbeid. En toen is het langzaam maar zeker gegroeid. En toen dacht ik van we gaan ervoor. We gaan ervoor. Nou Andries, dat is ik politiek verslagjouwer bij Omroep Friesland. Juist wie zelfs de passenconferentie in Nieuwpoort. Wat voelde hij op? Nou, wat mij opvoel, en dat is ik al bij Pauw neemt, dat je er
in je eentje stien. Hè? Geen enkele partijfunctionaris die erbij stier. Ja. Dus je stien er echt al innig. Ja. Verrassend inderdaad dat je kandidaat stellen zoen, omdat je voortzoen. En je heb ik wel zo'n matchfixing door de partij. Jo is eigenlijk van Spekman als partijvoorzitter. Ja. Die stuurt wat on op een verkiezing met hij zijn eigen kandidaat naar voren schoot. Samson en Asscher. Dus in dat opzicht vond ik het wel mooi dat Samson dat Jo het wel die in Mona's. Want Jo bent duidelijk toch wel een oorloed, een kritisch loed in de partij. Ja. Er wordt een heel soort zijn in de partij PvdA's. Weer werk je met de VVD. Is net goed voor u geweest. Dat zie ik aan de peilingen natuurlijk. Ja. PvdA nu gaan zitten, 10 zitten misschien. En Mona's let nou wel meestal wat te kiezen hoor. Ja. Dus in die zin is dat denk ik voor de partij heel goed. Als je denkt maar van het Mona's kans. Nou ja, dat gaan we bewijzen. Ik ben vroeger ondernemer geweest. Ik ben vroeger ondernemer geweest. En toen had ik een idee van ik ga dat doen. Toen zeiden mensen, geen schijn van kans. Totdat ik op een gegeven moment de hele handel in Engeland aan het verkopen was tegen mooie prijzen. Weet je moet er ook zelf in geloven. Maar nou, vanmiddag was er een website. Je bent de underdog, dat kun je net ontkennen. Ja, maar toch? dat vind ik ook niet erg. Nee. Daarom hoef ik ook niet te... Kijk, die winstpersonen, ik vind het fijn hoor als Ronald Plasterk Diederik Samson steunt. Mag die doen. Ja. Maar ik ben veel meer geïnteresseerd dat mensen weer terugkomen bij de Partij van de Arbeid. De mensen die afgehaakt zijn. Dus met alle respect, het partij-establishment, daar ga ik niet voor. Ik bedoel, die stemmen wel Partij van de Arbeid. Ik wil gewoon dat de mensen weer terugkeren. Die weer geloven in het verhaal van de Partij van de Arbeid en van sociaaldemocratie. En dat moet gebeuren. En dat brengt me wel, als ik mag, bij een tweede probleem is... We hebben met elkaar afgesproken dat niet leden, maar die wel sympathisant zijn, dat die mee mogen doen met de lijsttrekkersverkiezing. Dus zelfs het congres vastgelegd. En nou zegt Spekman opeens, nee, dat gaat toch niet door. Ja, dat kan natuurlijk niet. Nee. We willen een open partij zijn. Iedereen zegt, het is allemaal daar maar in achterkamertjes. Het is maar een klein clubje in die politieke partij. En ik heb gezegd, opengooien die handel. Dus ja, ik heb ook echt tegen Spekman gezegd, ik vind echt dat die procedure moet veranderen. Maar hoe kan het dan dat zo'n Partij van de Arbeid heel tijd weer in dezelfde zaag valt of dezelfde mes valt? Want dat is vaker gebeurd, hè? Dat de leden het fascisme en dat er dan verkeerde keuzes maken worden. Ja. Dat die afstand maar de kiezer toch voort is. Nou, ik denk zelf van het is te makkelijk om alleen maar te zeggen dat het aan de VVD lag. Hè? Want je bent er zelf bij. En ik vind bijvoorbeeld zo, als je ziet wat er in die discussie rond de verpleeghuizen. Ik denk dat we allemaal vinden, we moeten zo goed mogelijk voor onze ouderen zorgen. En ik vind dat die discussie over wat er in de verpleeghuizen plaatsvindt gewoon veel te lang duurt. Dan gaan we weer het toezicht, iemand aanstellen die een rapport maakt. En dan komt er weer een inspectieland langs. En nu praten we over wat voor bezettingsnorm van het personeel moet er komen. Ik heb 2 jaar geleden al gezegd, toen die discussie speelde met Van Rijnse vader. Hè, dat emotionele moment kent iedereen wel. Van dat het in het verpleeghuis van zijn ouders niet goed was. Dus jongens, ingrijpen. Ik zeg ingrijpen. Als wij militairen naar Mali kunnen sturen, kunnen wij ook 100 ploegen maken met een goede verpleegkundige. Dat is heel zelf, hè? Nee, maar altijd die fjouwerie in de fractie. Nou, dat is niet helemaal waar. Ik heb op de flinkpunten wel me gelijk gegeven. Maar dit soort punten niet. En dus daarom ga ik het ook in het openbaar voeren, het debat. Ja, maar Juster, want het is dan Freed. En Freed zorgt vooral uit naar de sport. Maar Juster weet ik al een beetje van echt met gestrekt been ging je richting de partijtop. Ja, nee, maar er moet ook wat te kiezen vallen. Je moet ook niet bang zijn. Kijk, als het een beauty contest is en wie heeft het mooiste pak aan, dan moet je me niet vragen, moet je ook geen debat uitschrijven. Ik bedoel, dit is een debat over de koers van de Partij van de Arbeid. Het is een serieus debat. Als het geen serieus debat is, prima. Dan zeg ik van meneer Spekman, dan zoek je maar een ander. Ja, er is wat te kiezen. Maar is dat wel, want er spreekt ook een soort leelkens uit, hè? Uit die watskip, van boosheid. Maar is dat wel de goede emotie dan om de kiezers wel voor om te krijgen? Nou, ik ben niet. Nou, kijk, ik vind er is niks mis met boos zijn. Ik bedoel, als het niet goed gaat met Groningen, dan ben je boos, weet je. Als het niet goed gaat met je club, dan ben je boos. Maar die moet je omzetten in nieuwe energie. En ik kom met ideeën waar ik zeg van, wij moeten mensen weer veel meer serieus nemen. En dat is, je ziet dat wij ook als Partij van de Arbeid te veel bestuurderspartij, een beetje denken in bestuurlijke processen. Neem mensen weer serieus. Geef de onderwijzer weer echt ruimte in de klas. Neem de verpleegkundigen weer serieus. Niet die dik verdienende leden van de Raad van Toezicht. Als ik iets wil veranderen in Den Haag, dan komt er een oud politicus naar me toe, die gaat proberen het tegen te houden. Ja. En als ik het niet doe, dan gaan Samson bellen. Van wil jij die Mona's een beetje in het gereel houden? Dus weet je, zo werkt dat in Den Haag. Dus je moet echt, weet je, de bezen moeten doorheen. Maar is dat ook de reden dat je denkt dat je kans maakt? Omdat Samson en Asscher natuurlijk toch wel lieerd binnen om dit kabinet. Dat is natuurlijk absoluut. Kiezers het net mee eens binnen. Ja, nee, kijk, ik zeg van, kijk, ik ben ook heel benieuwd als je meedoet waar die in gaat verschillen van Samson. Ik bedoel, ze begonnen de maandag met de VVD en de rest van de week hebben ze zo'n beetje bij elkaar in bed gelegen. Dus ik ben heel benieuwd van wat opeens het verschil moet zijn tussen Asscher en Samson. Ja, die ben haast hetzelfde. Ja. Ik wens jou een heel soort succes met de campagne. Ik ben benieuwd. En we volgen het. Dankjewel.